Culinair Creatief is een gevestigde naam op het gebied van catering. Ruud en Yvonne Welpers hebben dit mooie bedrijf opgebouwd, maar steeds meer treden Paul Welpers en Frank Wijnhoven op de voorgrond. En zij zitten dan ook vanavond hier bij mij aan tafel. Welkom Paul en welkom Frank. Ik zei net al, ja, Culinair Creatief staat bekend om de catering, maar jullie doen volgens mij nog veel meer. Onlangs zag ik bijvoorbeeld dat jullie heel erg actief waren bij het Roze Festival in Lotte. Maar neem ons eens mee in de wereld van Culinair Creatief. Wat doen jullie allemaal? Het voornaamste wat we doen is inderdaad de klant ontzorgen. Veel mensen weten niet dat je bij één persoon terecht kunt om het gehele pakket te bestellen, om het zo even te zeggen. En dan spreken we van tent tot band tot compleet evenement. Wat we gedaan hebben op het Roze Festival is een restaurant ingericht met een stukje terras waar we 800 stoelen hebben. Het Roze Festival kent in totaal iets van 50.000 bezoekers dit jaar. We hebben mooi weer gehad. En de mensen komen een hapje eten, een kopje koffie doen. Gezellig, leeftijdscategorie is wat hoger, dus we zorgen voor veel stoelen. En dat zijn gewoon 4 hele gezellige dagen. Maar dat is het Roze Festival. Dat is alleen het dan doe je het hele restaurant met aankleding en al. Ja. Maar wat zijn nog meer dingen die je doet? Waar ben jij trots op van hey, dat vind ik zo gaaf dat wij dat doen? Nou, wij doen natuurlijk heel erg veel. Ik vind, wat ik erg gaaf vind, we hebben dit jaar dan Weber Grill Academie binnengesleept. Dat is een nieuwe locatie van de officiële Weber Grill Academie. Afgelopen winter heb ik samen met Ruud de opleiding tot Weber Grillmaster gedaan. Ja. Daarbuitenom, we doen nog heel veel in maaltijden, partycatering, van eenvoudig tot luxe. We zijn nog steeds zoekende naar nieuwe dingen, lunchservice voor bedrijven. Ik kan het eigenlijk zo gek niet bedenken. Alles wat met eten, drinken en feesten maken. Eigenlijk wel, ja. Zo moet je het eigenlijk dat doen jullie. En hoe gek dat is, dat maakt niet uit. Nee. Hoe gekker, hoe beter. Even voor de mensen die jullie misschien niet kennen hier in Venray. Jullie zijn zeg maar de nieuwe gezichten. Jouw pap en mam, zo noem ik het maar even, die waren dat eerst. Dat zijn ze nog wel. Maar wat is jullie rol? Kun je daar iets over vertellen? Ja, mijn rol, ik ben er ingerold in de aankomende april 15 jaar. Geleden ben ik erin gerold, eigenlijk eerder als Paul. Dat is niet helemaal waar. Ik ben er een beetje mee opgegroeid. Ja, je bent wel mee opgegroeid. Maar... Vroeger kwamen de eitjes nog niet gepeld binnen, dus hadden wij dat nog te doen op de bank. Ja, tegenwoordig kun je gepeld bestellen. Ja, dus zo ben ik eigenlijk binnengegroeid. Ik was net klaar met mijn opleiding, zelfstandig werkend kok. Ik ben gewoon als zelfstandig werkend kok begonnen bij Ruud en Yvonne. Ja, langzaamaan opgewerkt en opgebouwd tot chef. En nu dan met andere vooruitzichten. Ja, dus jouw rol is, jij bent echt de chef-kok. Alles wat met gerechten en met eten te maken heeft, dat komt van jou af? Van mij en van Ruud. Wij doen het gewoon eigenlijk leiden wij met z'n tweeën gewoon de keuken, ja. En jouw rol is dan? Klinkt altijd heel gek in de catering vind ik, maar een stukje verkoop. Ik noem het altijd een beetje meer advies. Hè? We gaan samen gewoon een gesprekje aan. Kijken hoe we jullie feest of evenement in kunnen vullen. Of het budget inderdaad past. Zo niet, dan stellen we dat mooi bij. En vervolgens gaan we aan de slag. Dus dat betekent, we bestellen bijvoorbeeld inderdaad een tent. We zorgen dat het naar smaak ingericht is. En daarna een stukje af te zetten. En dat zijn de dingen die jij doet. Ja. Core business blijft dat eten. Kookworkshops, dat kunnen mensen ook volgen bij jullie of niet? Ja. Kun je daar kort iets over vertellen? Hoe gaat dat in zijn werk? Ja, we hebben hele diverse kookworkshops, ook daar weer in verschillende prijscategorieën natuurlijk. Ook weer van wat eenvoudiger tot wat exclusiever. Wij hebben als voordeel ook dat je bij ons kunt gewoon met 50 man tegelijkertijd een kookworkshop doen. Ik denk in de wijde omgeving dat er geen andere locatie is, denk ik. En dan gaan we gewoon te werk in groepjes van 2 personen. En dan gaan we altijd gerechtskoken. Veel wordt een thema gedaan, zeker met grotere groepen. Ja. En de wat kleinere groepen die gaan echt 5, 6 gangetjes koken, meestal op wat hoger niveau. Ja. En we hebben verschillende kookclubjes die komen maandelijks of om de maand terug. Om weer een nieuw menu te mogen gaan koken. Ik hoorde jou net ook zeggen over dat barbecue. Hè? Dat barbecue dat is echt hot. Bij jullie heet dat hoe zeg ik dat? De Masterclass Barbecue. Stel dat ik die bij jou ga volgen, wat kan ik dan daarna? Want ik gooi een hamburgertje erop, die draai ik een paar keer om, that's it. Ja, precies. Nou, met de Weber Grill Academie dus, zo heet het. Ja, dat klinkt al heel ruig. Ja, klinkt wel ruig inderdaad. Nou, we gaan
een klein stukje theorie gaan we doen, een stukje barbecue-theorie. De verschillende barbecues uitleggen. We gaan ook een blinde smaaktest doen. Het verschil tussen gas, kolen en eventueel elektriciteit. En daarna gaan we aan de slag met name met de grotere stukken vlees. Want ja, dat lapje dat kan iedereen wel direct grillen. En met de verschillende grilltechnieken, dus indirect grillen, direct grillen. En zo gaan we eigenlijk hele varkens gebraden, bierblik kip. Ik heb geen idee waar je het over hebt, maar het lijkt me fantastisch. Ik zou zeggen, kom een keertje langs. Komen er alleen mannen op af of ook vrouwen? Er komen wel inderdaad veel mannen op af. Ja, dat is heel bijzonder altijd met die barbecue. Ja, dat is wel bijzonder inderdaad. Even laatste vraag aan jou, Paul. Jullie treden dus steeds meer naar voren als het gezicht van Welpers Culinair. Wat zijn jullie dromen? Waar wil je nog naartoe? Wat wil je nog gerealiseerd hebben in de toekomst? Dat is een hele goede vraag. Dank je. Zoals wij nu werken, we hebben gewoon een heel leuk bedrijf. We hebben een hele leuke functie eigenlijk, ook een heel leuk werk. Ja. Bijna overal waar we komen is gewoon leuk om te doen. We hebben af en toe wat dingetjes voor televisie. Het is zo divers. En diversiteit willen we er absoluut gewoon lekker in houden. Hebben we nog een speciale droom? Ja. Je laat het op je afkomen. Ik laat het op me afkomen, want we kunnen het ook bijna niet anders. Iedere week komt er weer iets nieuws op en af en dat maakt het juist wel leuk. En jij, Frank, heb jij nog een droom? Ja. TV-kok misschien? Ik heb een tijdje geleden, ook al 4 jaar geleden meegedaan op het programma Top Chef 12 Provincies. Dat was ook al leuk om een keer te doen, dus ja, een beetje tv heb ik al wel gedaan. Maar ja, ik heb toch geen tijd voor. Dus, Misschien een kookprogramma hier op Pelemaars TV. Dat klinkt goed. Goed, mag ik jullie heel hartelijk bedanken en heel veel succes met jullie mooie bedrijf. Dank jullie wel. Dankjewel. Oké.